Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht dat de VBC een oproep doet om morgen vroeger te sluiten. Het gaat om de bedrijven en de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao. Die doet een hele oproep aan de hele Curaçaose zakenwereld om te overwegen donderdag 25 juni eerder de deuren te sluiten. Daarmee krijgen werknemers en collega's de kans zich te verenigen en de Blue Wave te zien aantreden tegen Ivoorkust. Die wedstrijd begint om 4 uur en wordt gespeeld in Philadelphia. De VBC adviseert bedrijven om uiterlijk 3 uur te sluiten, zodat alle werknemers de gelegenheid hebben om voor een scherm plaats te nemen wanneer er geschiedenis wordt geschreven. En zowel de ambtenaren als de leerkrachten die krijgen een halve dag vrij. Dat heeft de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Charlton Hato bekendgemaakt. Ons hart is blauw, samen met onze nationale ploeg. En daarom wil hij iedereen de mogelijkheid geven om de wedstrijd te bekijken. Ook de minister van Onderwijs maakte bekend dat de schoolbesturen zijn geïnstrueerd om alle scholen om 12 uur te sluiten. 1000 patiënten CMC wachten op operatie. De wachtlijst voor een ingreep in het Curaçao Medical Center is de afgelopen maanden fors gestegen. Ruim 1000 patiënten wachten inmiddels al langer dan 7 weken op een operatie. Waar de teller in maart nog op 715 patiënten stond, is dat aantal deze week gestegen naar maar liefst 1078. Volgens de ziekenhuisdirectie ligt de oorzaak voornamelijk bij een nijpend tekort aan operatiepersoneel en een hoge druk op de beddencapaciteit. De langste wachtlijsten zijn momenteel te vinden bij algemene chirurgie, oogheelkunde, orthopedie, urologie en plastische chirurgie. Onder de wachtenden bevinden zich ook 79 patiënten van wie de operatie al 1 of meerdere keren moest worden uitgesteld. Opgepakte veehouder in vrijheid gelaten. Advocaat Sahedi is er gisteren in geslaagd de rechtercommissaris ervan te overtuigen dat zijn cliënt Shandy Pieters vrij moet worden gelaten. Pieters heeft 2 weken in voorarrest gezeten op verdenking van zware mishandeling. Op 14 juni werd Shandy aangehouden nadat hij een dief had aangevallen die hij op zo'n erf in Piscadera betrapte, terwijl deze een van zijn schapen probeerde te stelen. Toen Shandy op zijn terrein in San Miguel aankwam, trof hij de dief aan. Ik zei een schaap, maar het gaat om een geit, terwijl een tweede verdachte wist te ontkomen. Het incident maakte hem woedend en verontwaardigd, mede omdat er in het verleden al meerdere dieren van hem waren gestolen. Er ontstond een woordenwisseling tussen de eigenaar. De dief beet Shandy in zijn vinger en die zou hem hebben geslagen, waardoor het oog beschadigd raakte. Beiden moesten behandeld worden en waren ook opgesloten. Gisteren verscheen Shandy opnieuw voor de rechtercommissaris en die heeft bepaald dat hij op vrije voeten kan worden gelaten, maar hij blijft verdachte. Barretjes zijn de hele dag niet open gegaan. We hadden het er gisteren al over in de uitzending van Extra Journaal. De autoriteiten hadden de barretjes van de Venezolanen die hier op de Chacaprineskade groente en fruit verkopen gesloten. En vandaag in Extra staat er meer details over deze zaak, want de hele dag is het gesloten gebleven. En dat is gedaan door medewerkers van douane, MEO, immigratie, het politiebureau Punda en de kustwacht. Maar de Extra schrijft dat het lijkt alsof dat de verkopers, de fruitverkopers, de Curaçaose wetgeving niet kennen. Er werden namelijk verschillende goederen in beslag genomen, onder meer 30 kilo kaas, grote hoeveelheden medicijnen, waaronder Viagra, gezouten kabeljauw en heel veel tabak. En dat zijn allemaal zaken die niet verkocht mogen worden. En omdat het niet de eerste keer is, is er besloten om de boel stil te leggen. Bij Kranji is aanpassing van het geslacht al mogelijk, tenminste in de papieren. Dat schrijft de Extra vandaag. Het gemeenschappelijk hof van justitie heeft een eerdere uitspraak bevestigd in een zaak waarin een persoon had verzocht om de vermelding van het geslacht op de geboorteakte te wijzigen. Dat gaat om een procedure die in Aruba heeft plaatsgevonden, maar, zo meldt de krant, op Curaçao worden dergelijke wijzigingen al geruime tijd uitgevoerd. Zo heeft de burgerlijke stand op Curaçao, Kranji, al veel geslachtswijzigingen verwerkt. Dat is niet bij iedereen bekend, maar het is wel een bericht
dat in de samenleving op deze wijze nu bekend wordt gemaakt. Eerder was er nogal wat verwarring ontstond en dan leek het dat er een andere situatie op Aruba dan op Curaçao is. Dat mogen misschien zo zijn, maar de praktijk betekent dat ook op Curaçao zo'n geslachtswijziging al plaatsvindt. Indien verzocht natuurlijk. Veel materiaal gestolen bij FFK. Inbrekers zijn gisteren in de vroege ochtend aan de haal gegaan met de grote hoeveelheid materiaal van Federación Fútbol de Curaçao. Alles wijst erop, zo schrijft de Extra, dat er sprake was van een inside job, omdat maar heel weinig mensen wisten wat er in de containers lag. Het ging om 4 tot 6 mannen die het terrein van CPA, Curaçao Ports Authority, aan de Motetwerf waren opgegaan en daar de containers hebben opengebroken. Het gaat onder meer om trainingspakken, shirts en andere artikelen die allemaal te maken hebben met de Blue Wave. Er zouden niet, even kijken, ik moet het goed lezen. Volgens informatie waarover Extra beschikt zouden de originele wedstrijdshirts van de FFK niet zijn gestolen. Dat is mooi, maar wel een aanzienlijke hoeveelheid ander materiaal. Kogelhulzen aangetroffen op de Louisianaweg. Dat gebeurde gisteren in de vroege ochtenduren. Toen kreeg de politie een melding van bewoners aan de Louisianaweg dat ze een aantal hulzen op de weg hadden opgemerkt. De politie ging kijken en ze troffen inderdaad in totaal 11 verschillende hulzen aan. En er wordt nu onderzocht hoe die daar terecht zijn gekomen, waarop geschoten is. In eerste instantie leek er nog weinig geraakt te zijn. Maar het feit dat deze op de straat zijn aangetroffen, laat wel zien dat er geschoten is in de straat. En dat wordt nu momenteel onderzocht. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. De Blue Wave, we weten het allemaal, morgen tegen Ivoorkust. En zoals gezegd eerder in deze uitzending krijgen ambtenaren en docenten vrij om die wedstrijd te bekijken. De halve dag vrij. En de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao doet een oproep aan heel veel bedrijven om ook te sluiten, zodat iedereen dit historische moment kan bekijken. De nationale ploeg van Curaçao heeft gisteren opnieuw getraind op voorbereiding op die belangrijke wedstrijd. En de verwachting is dat Curaçao hetzelfde tactische systeem zal blijven hanteren als in de wedstrijd tegen Ecuador, zo schreef de Extra vandaag. De ploeg stond gepland om vanochtend voor de laatste keer te trainen en daarna zullen ze naar Philadelphia vliegen. Daar krijgen de spelers de gelegenheid om het veld en het stadion te verkennen en zal er ook een persconferentie plaatsvinden. En bij de training is er ook een gesprek geweest met Leandro Bacuna, de aanvoerder, de trots van de Blue Wave. En hij heeft er alle vertrouwen in dat de ploeg een goed resultaat kan behalen tegen Ivoorkust. Volgens hem moet Curaçao op hetzelfde niveau spelen als in de slotfase van de wedstrijd tegen Ecuador om succes te boeken. Hij zegt zelf met veel hart te hebben gespeeld en alles te hebben gegeven. Mede dankzij een uitstekende prestatie natuurlijk van doelman Eloy Room. De aanvoerder legde verder uit dat zijn persoonlijke ervaring een belangrijke rol kan spelen om het doel te bereiken. Hij heeft tenslotte al veel ervaring en tegen veel verschillende spelers van Ivoorkust gespeeld. Volgens Bacuna is Ivoorkust te vergelijken met een sterkere versie van Jamaica. De ploeg beschikt over veel fysieke kracht en speelt hard, maar heeft veel kwaliteit. Als Curaçao net als tegen Jamaica
standvastig blijft, dan is er een resultaat haalbaar, zo zegt Leandro. En hij heeft geloof in een positief resultaat. Nou, mooie woorden van de aanvoerder. Morgen de belangrijke wedstrijd, we kijken er allemaal naar uit. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. Want de Braziliaanse president Lula heeft dinsdag een programma gelanceerd om de georganiseerde misdaad in Brazilië te bestrijden. Dat deed hij enkele dagen nadat hij het onderwerp in Washington had besproken met Donald Trump. En hij doet het ook 5 maanden voor hij zich herkiesbaar stelt als president. Machtige criminele organisaties die controleren delen van Brazilië. Ze verdienen geld met drugshandel en andere illegale activiteiten. En Lula wil dat hard aanpakken. Het aangekondigde plan komt te midden van een debat over de mogelijkheid dat de Verenigde Staten de 2 organisaties in Brazilië als terroristische organisaties zullen aanmerken. En het plan is gericht op de economische en operationele structuren van de criminele groeperingen te ontmantelen door hun financiële middelen af te snijden en witwaspraktijken en wapenhandel te bestrijden. En hij wil op deze manier ook naar de verkiezingen laten zien dat hij een vuist maakt tegen de georganiseerde criminaliteit in Brazilië. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Doen we morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.